Ik doe het 6 jaar. En waarom ik het eigenlijk doe is dat ik eigenlijk een beetje de stem voor de beesten wil wezen, voor de dieren, die niet voor hunzelf op kunnen komen. En er zoveel dierenleed is. En misschien kan ik op deze manier mijn steentje eraan bijdragen. Hé, papi, kom maar. Kom dan. Kom eens. Kom maar. Hallo. Hallo, hoe is het met jou? Hey. Ik riet er sowieso 2 keer in de week riet ik er langs. Ja. En voor 2 weken terug, toen reed ik langs, even bij haar zien. En toen kwam ze op me af, ik kon haar aaien. En mijn handen eten. Nou ja, daar werd ik wel even emotioneel van. Dat vond ik wel even leuk. Ja. Ja, geniet ik van dat soort momentjes? Ja, daar kan ik ontzettend van genieten. Daar doe ik het voor. Het is echt iets waarvan ik zeg van oké, de natuur misschien een klein beetje met helpen op een positieve manier. En waar gaan we nou heen, hè? Bij de Ierlanden kinderboerderij, de Harske daar in Sneek, daar was altijd een mannetje en een vrouwtje zwaan. Het was een koppel. En dat liep allemaal hartstikke mooi, totdat er iemand met een loslopende hond is langs wandeld. En die heeft dat vrouwtje zwaan gepakt, doodbeen. En dan vertoefde dit mannetje, dat vertoefde al een dik jaar daar alleen. Dus iedere keer als ik er langs reed, dan dacht ik van het arme beest en het is maar alleen. Dus ik zal zien dat ik er wat aan kan doen. Nou, in overleg met de vogelhelling, vraagt of zij voor mij een vrouwtjeszwaan hadden. Nou, zo gezegd, zo gedaan, erheen gebracht. Ja, en dat was ook in 1 keer was dat liefde op het eerste gezicht. Dus ze werden ook Romeo en Juliet genoemd. En tot voor een week of 4 werd ik gebeld door de beheerder van de kinderboerderij. En dan blijkt het dat ze dus eigenlijk een lichte TIA had. Dus een klein hersenbloedingje had ze had. Hoe ze er nou uitziet weet ik niet. Ze zal misschien nog wat slingeren met haar kopje. Maar beter dan dit wordt het niet. Maar goed, omdat ik ze dus koppeld heb aan elkaar en in overleg met de vogelhelling ook van mening binnen, oké, we zetten haar terug bij Romeo. En dan maar zien hoe dat zich verder allemaal ontwikkelt. Nou. Wat is die eerste indruk? Ik vind, dat doet me zeer. Ja, als ik haar zo zie schommelen, maar goed, ja. We moeten toch een kans geven. En zoals zij zeggen ook, ja, en daar voelt ze zich dan beter dan hier. Ja, laten we het hopen. Ja, ze is wel een beetje ziek. Hij komt wel iedere keer weer naar haar toe. Dus het zit wel goed. En ik hou de controle erop, dus klaar. Bastiaan, Arthur komt bij. Arthur, ga maar hoger op dan. Arthur, ga maar mee. En hier heb ik geen zin dan. Arthur, ga dan maar hoger. Weet je wat Arthur, doe maar. Eruit halen, via de keeper. Kom maar, breng groot. Kom maar, hè. Kom maar. Allemaal vrij. Draai. Opdraaien. Zicht naar de bal. Rust, Ruud Helje. Goed zo, geduld de bal, Erik. Eerste aannemen. We gaan zo lang samen voetballen. Hè. We hebben 20 jaar in het eerste elftal samen voetballen. Nou ja, in je eigen twalling. Ja, dan ga je wel een bepaalde klik. En we zijn beide zeer besmet met dit virus dat voetbal is. Dus er waren vooral erbij die langzaam die werd ik besmet met dat virus. Hè? Dus en dan hebben ze op een gegeven moment hulp nodig voor de kassa. Dus we zeiden, nou dan moeten wij dat dit hier ik maar even doen. Ja. Komt wel bij de heren in dat hele familie. Ja, de voetbalgek is wat trotsleen, hè? Ja. Dus het gaat van generatie op generatie. Ik doe het scorebord en dan moet ik gescoord en dan moet ik er weer een punt erbij zetten. Is het net warm? Ja, heel wat.
Ik ben wissel bij het eerste. Ik ben zelf keeper van Aas. En altijd maat doe ik nog wat bezig mee. En altijd een fluitje elke week. En dus Ja, een dat is nee, ik, ja. een nee van u die is Zwaar al ik 15 zelf jaar grensrechter. Nou, dat is ook wel uniek, denk ik. Een wel speciale club dan. Ja, zeker. Dus ja, dan is het wel de zwager en familie Blaak meer. Ja, dat is wel wat verbonden. Hey, kijk. Goed zo. Nou, pak je bal, jongens. Rondbal, pak het klaar. Robert hoger op. Frank ook hoger op, hij heeft wil. Kom maar, hup. Doe mee, Elke voor de goal. De rest ook mee. Kom maar, daar druk dan maar. Dan maar druk met z'n allen. Frank ook meedoen, Frank. Jongens, we doen weer beide niks. Alleen hè? Ja, maar ik haal dit een hekel aan verliezen. En vooral de manier hoe je het voetballen gaat, vind ik wel. Ja, dat doet wel wat zeer. Ja, dat is zachtjes gedrukt. We gaan nog een week rust en dan Maar wat is het? dan hopen we dat we Met wel, vrede een vooruit eenheid op veld stenen. En voorkoren met elkaar, hè? Ja. En maar de familie doet hem dat ik in. Ja, ja, elkaar natuurlijk. voor elkaar. Maar dat is ik een beetje. Na de wedstrijd gaan we thuis even, jongen, gaan we het dan even roeren, hè? Aan de etenstafel. En dan biertje drinken. we drinken een biertje. Met de vrolijk. Dat is Ja. belangrijk. Nou man, bedankt. Hey, je En bedankt. je informatie hem nog wel even Ja, denken. tuurlijk. We vangen het verhaal even op. Ze vangen hier op. Ja, Die is- dat die is is hoe opvangen, dat is hoe het opvangen. Ja, dat denk ik. Ja, ze maar dus Dit is opvangen, wel, hè? ja, dat is wel wat frustrerend. Ja.